Van harte welkom, goedemiddag allemaal, welkom in de Bali. Voor de mensen die thuis kijken, ook van harte welkom. U bevindt zich in aflevering 4 van ons gesprek van de maand. Dat is een programma dat door een wisselende samenstelling van onze redactie iedere maand wordt gemaakt. Vandaag is voorbereid door mijn collega's Meerte Vreese, Annemarijn Epker en Casper van Gemoend. En het gesprek van de maand heeft eigenlijk tot doel om drie onderwerpen die actueel zijn of die belangrijk zijn, waarvan wij denken dat het van belang is om ze in de publieke ruimte te bespreken, op een toegankelijke manier aan jullie te presenteren. Mijn naam is Rick Zeveke, ik ben hier ook programmamaker en jullie gastheer van de middag. De opzet van de middag is heel simpel. We hebben drie mooie, maar complexe onderwerpen te bespreken. Maar we hebben ook drie hele goede gastsprekers die, denk ik, in drie korte gesprekken deze onderwerpen wat inzichtelijker kunnen maken. De opzet is zoals gezegd heel simpel. Ik nodig één voor één onze gastsprekers naast mij op het podium uit. Die stel ik een paar vragen. Er zullen ongetwijfeld nog wat vragen zijn daarna die ik niet heb gesteld. Maar vrees niet, u krijgt daarna de gelegenheid om nog vragen te stellen als u die heeft. En over een uur, een dik uur, zijn we klaar om het weekend in te luiden met een biertje of een wijntje aan de bar. Hopelijk wat intellectueler gevoed dan nu. We beginnen met de eerste gast. Mag ik een hartelijk applaus voor Erik Verlinde, alsjeblieft. Erik, ga lekker zitten. Ja. Misschien... Oh, je hebt al een biertje. Ik ga je nog heel eventjes iets formeler introduceren. Erik Verlinde is hoogleraar in de theoretische fysica aan de UvA hier in Amsterdam. En in november publiceerde hij een artikel dat nogal een aardverschuiving veroorzaakte in de wereld van de huidige natuurkunde. En de komende 20 minuten ongeveer gaan we daarover praten, over zijn belangrijkste bevindingen, voorspellingen en de implicaties daarvan. En ik hoop dat we aan het einde van dit gesprek, ik in ieder geval en misschien u ook, aan je vrienden iets toegankelijker kan vertellen hoe het nou zit met die zwaartekracht. Voordat we gaan, voordat ik een paar vragen ga stellen aan u over uw onderzoek, is het in ieder geval voor mijn begrip denk ik nog functioneel als we even een stap terug maken. En ik wil u vragen om of u in een aantal zinnen misschien kan vertellen hoe de natuurkunde de zwaartekracht verklaarde op basis van de wetten van Newton en Einstein, voordat u met uw nieuwe voorspelling kwam. Ja, er is inderdaad natuurlijk al eeuwen nagedacht over de zwaartekracht en Newton was de eerste die toch al begreep hoe je het moest beschrijven als een kracht tussen twee massa's die afhangt van de afstand op een bepaalde manier. En daarmee kon hij redelijk nauwkeurig beschrijven hoe planeten rond de zon bewegen. Einstein heeft daar een hele andere beschrijving uiteindelijk aangegeven. Die rekening houdt bijvoorbeeld met de snelheid van het licht. Mm-hmm. Wat Einstein daarvoor al had ontwikkeld was een speciale relativiteitstheorie. En hij wilde eigenlijk ook de zwaartekracht erin passen. Dat werd de algemene relativiteitstheorie. En zijn beschrijving is eigenlijk vergelijkbaar met... Ja, dat de ruimte eigenlijk als een soort rubberlaken wordt gezien die gekromd kan worden als je daar massa neerlegt. En dat is een soort, dan kan je voorstellen dat als je een ruimte even tweedimensionaal voorstelt waar massa in het midden ligt, dan zit er een soort kuil in. Mm-hmm. En daar ging je dan die planeten omheen bewegen omdat de ruimte dan gekromd is. Dus dat was zijn beschrijving van zwaartekracht, heel anders dan die van Newton. Het was niet meer gewoon een kracht tussen twee massa's, maar het was werkelijk iets wat met de manier waarop massa de ruimte verandert te maken. En wat waren wat was precies het probleem met deze theorie? En wat waren er verschijnselen in ons universum die deze theorie niet konden verklaren? Nou, allereerst is er ook nog een andere theorie ontwikkeld in de tijd van Einsteins relativiteitstheorie, dat is namelijk de kwantummechanica. Ja. En daar zijn we de afgelopen eeuw mee bezig geweest om te begrijpen eigenlijk hoe je kwantummechanica met die zwaartekrachttheorie samenvoegt tot één en beschrijving. Daar waar de algemene relativiteitstheorie, de manier waarop grote entiteiten zich gedragen in het universum
verklaart kwantummechanica het op het kleinste niveau. Dat is juist. Dus ja. Maar uiteindelijk hebben we natuurlijk maar één wereld. En we willen eigenlijk die dingen samen kunnen voegen. En dat bleek een heel groot probleem te zijn. Wat is dat probleem precies? Nou, dat we, als we de wetten van de kwantummechanica toepassen op de theorie van Einstein, kreeg je allemaal antwoorden die geen zin maakten. Oneindig bijvoorbeeld, of dat soort dingen moet je er niet uit willen krijgen. Dus je wilt eigenlijk... Die wiskundig geen zin maakten. Die wiskundig maakten die geen zin, maar ook logisch gezien. Want je bijvoorbeeld waarschijnlijkheden weten we dat die nooit groter dan 1 worden. En in dat geval kwamen er allerlei vreemde antwoorden uit. Maar daarnaast hebben we ook gewoon uit waarnemingen dingen die wij niet begrijpen. Als we kijken naar hele grote objecten zoals sterrenstelsels, dan blijkt die zwaartekracht daar toch weer heel anders te werken dan dat we op de basis van de wetten van Newton of die van Einstein zouden hebben afgeleid. Als je nadenkt over een sterrenstelsel, als eigenlijk ook zoiets als bij een planetenstelsel, dan draaien de sterren om het midden heen, daar zit de meeste massa. Dan kun je uitrekenen inderdaad van hoeveel zwaartekracht er moet zijn om die sterren niet uit de bocht te laten vliegen. Nou, het blijkt dat ze veel te snel bewegen, die sterren. Dus er moet veel meer kracht aanwezig zijn om die sterren bij elkaar te houden, dan dat we uit kunnen rekenen uit die vergelijking van Newton en Einstein. En hoe lost de sterrenkundige dat dan tot op heden op? Door aan te nemen dat er iets is wat dan meer zwaartekracht veroorzaakt. En dat kun je dus doen door dan in meer massa toe te voegen. Gewoon zegt, ja, er moet meer massa zijn dan dat we zien. Dan kun je die vergelijkingen aanpassen. En dat heeft men uiteindelijk gepostuleerd, dat er dan zo'n extra deeltje moet zijn of een extra materie. Dat dan donkere materie wordt genoemd die we niet kunnen zien. Okay. En die moet dat geheel bij elkaar houden. Maar dat is dus eigenlijk... toevoegen aan de natuur iets wat wij niet zien en waar wij niks van begrijpen nog. En dat is een beetje de status van de theorie van Einstein, is dat er allerlei dingen zijn aangenomen, nu bijgezet. Klinkt als een kunstgreep om het houdbaar te houden. Dat is juist. En dus daar is uiteindelijk ook nu een nieuwe manier om dat te gaan begrijpen, vanuit andere manier over zwaartekracht na te denken. Is het... De donkere materie, dat is hetgeen dat bijvoorbeeld de deeltjesversneller in Genève, dat ze proberen te empirisch te bewijzen. Ja, heb ik dat goed? Dus het idee is inderdaad van, er moet een deeltje zijn, er worden wel eens deeltjes, nieuwe deeltjes gevonden, maar dit zou een heel bijzonder deeltje moeten zijn waar we nog helemaal niets van weten. Maar dat dat in zoveel grote hoeveelheden dan aanwezig is in het universum, dat het inderdaad rond die sterrenstelsels gaat hangen als een soort wolk, om dat sterrenstelsel extra zwaartekracht te geven om het bij elkaar te houden. En dit is een hypothese waar heel veel mensen in geloven. En inderdaad zoeken dus allerlei zoektochten geweest op CERN, maar ook ondergronds gaat men allerlei detectoren neerzetten om maar zo'n deeltje te kunnen vinden wat dan verantwoordelijk is voor die extra zwaartekracht, zo'n donkere materie deeltje. Ja. Nog niets gevonden. Tot op heden niet gevonden. Nee. Dus dat is eigenlijk, wil je. En dat wordt al heel lang voorspeld dat het dan eindelijk gevonden wordt, maar telkens nog steeds niet. En wanneer dacht u, misschien kunt u dat moment nog wel letterlijk herinneren, wanneer dacht u, die donkere materie, daar klopt helemaal niks van? Nou, dan moet ik inderdaad even teruggaan naar 2009. Toen had ik op een gegeven moment een moment van, toch wel een eureka moment van, had een idee over zwaartekracht. Dat kwam een beetje voort door mijn kennis ook over nadenken over wat er met zwarte gaten gebeurt. Dat zijn dus ook voorbeelden van waar materie zoveel dicht bij elkaar komt, waarbij de zwaartekracht heel sterk is. Daar hebben hen allerlei dingen uit tevoorschijn gekomen. Maar ik had een inzicht van hoe die zwaartekracht werkt. Dat het iets te maken had met informatie. En daar ben ik over na aan het denken geweest. Maar op een gegeven moment, toen ik dat artikel geschreven had in 2010, er was al heel veel aandacht voor gekomen. Toen ben ik vervolgens verder gaan nadenken en gekeken naar die waarnemingen die men heeft gedaan aan die sterrenstelsels. En toen kwam ineens dat idee binnen van, daar moet het iets mee te maken hebben. Mijn nieuwe idee over die zwaartekracht moet dat kunnen verklaren. En daar zijn inderdaad allerlei aanwijzingen voor. Als je kijkt naar de manier waarop die sterren, de stelsels dan bewegen, dan kun je daar een soort, noem het maar, een brug slaan. Ze noemen dat een smoking gun in het Engels. Je ziet eigenlijk gewoon iets aan de manier waarop de vergelijkingen werken, dat het gewoon heel goed past in mijn idee. Ja, oké. Nog heel veel stap terug. U zei, ik realiseerde me dat het iets met informatie te maken zou moeten hebben. Ja. Wat houdt dat precies in? Nou, dit is inderdaad een manier om over krachten na te denken die zegt er zijn in de natuur voorbeelden van krachten die zegt wanneer je de informatie verandert, hoeveel de informatie verandert, dan kun je begrijpen hoeveel
dat er een kracht uit tevoorschijn komt. Ik ga een voorbeeld geven. Als ik hier in de ruimte kijk naar alle moleculen in de ruimte, die kunnen zich over de hele ruimte verdelen. En als ik vraag hoeveel informatie daarvoor nodig is, is dat heel veel. Ik moet alle posities en alle snelheden opschrijven. Maar als ik alle moleculen zou nemen en ik zet ze in de hoek van de ruimte neer, allemaal een klein stukje, dan heb ik minder informatie nodig. Maar daar blijven ze natuurlijk niet zitten. Ze gaan op een gegeven moment die hele ruimte weer opvullen. En dat is gewoon een wet eigenlijk van de thermodynamica die dat zegt. Is eigenlijk dat de hoeveelheid mogelijkheden die die moleculen willen innemen gewoon toeneemt. En daar krijg je een kracht uit. In dat geval is dat druk. En in mijn geval wordt het dan de zwaartekracht. En wat was uw, daar heeft u al denk ik een aanzet toegezet, maar wat was uw oplossing om met informatie als bouwsteen eigenlijk wel daadwerkelijk de relativiteitstheorie in de kwantummechanica samen te brengen? Oh, het mooie is eigenlijk dat we beginnen met een theorie die helemaal vanuit die kwantummechanica wordt geformuleerd, zeg maar. En dan gaan we niet eens aannemen dat het zwaartekracht is. We kunnen namelijk, net zoals dat je eigenlijk, ik noem al het voorbeeld van de moleculen, als we over temperatuur en druk nadenken, ja. Dat hoeven we niet aan te nemen dat het bestaat. Dat kunnen we namelijk verklaren uit de microscopische beschrijving van de moleculen. Namelijk, mm-hmm. Temperatuur is zoiets als de gemiddelde energie per molecuul. Dan kun je dat vertalen naar temperatuur. De mate waarin, waarin ze bewegen dat noemen wij dan uiteindelijk de temperatuur. Hetzelfde met druk heeft ook te maken met gewoon de gemiddelde kracht die al die moleculen uitoefenen. Dus er is een manier waarop je, dat heet dan de thermodynamica, de temperatuur en druk kan afleiden uit die microscopische beschrijving. Nou, hetzelfde kan gedaan worden met zwaartekracht. Wanneer we die microscopische, meer kwantummechanische theorie nemen, kunnen we zonder dat aannemen dat zwaartekracht er is, dan ineens afleiden dat het tevoorschijn moet komen als je op naar grotere afstanden gaat. Dus als ik goed begrijp, zwaartekracht is een verschijnsel dat veroorzaakt wordt door iets anders. Dat is juist. En wij noemen dat emergent, in de zin dat je hoeft het niet aan te nemen vanaf het begin. Maar het is iets wat tevoorschijn komt op het moment dat je op langere afstanden, op grotere afstanden gaat kijken. Dus dan heb je eigenlijk niet de taak meer om zwaartekracht samen te voegen met kwantummechanica. Nee, het komt eruit tevoorschijn. En dat is een heel andere relatie met die kwantummechanica. Is dat de... Mijn volgende vraag was eigenlijk, wat zijn de belangrijkste implicaties van uw idee? Is dit de belangrijkste implicatie? Zijn er nog andere belangrijke... Nou, ik denk inderdaad dat we zwaartekracht anders gaan beschouwen wanneer het werkt op hele grote afstanden. En Einstein's theorie heeft een hele belangrijke rol gespeeld in het ook beschrijven van hoe het universum zich gedraagt, mm-hmm. ook in de tijd. Wel, iedereen weet nu tegenwoordig dat, waar komen we allemaal vandaan? Dan heeft men het over de oerknal. Dat het heelal aan het uitdijen is. En dat is iets wat iedereen in de straat zeg maar zo'n beetje wel eens een keer over gelezen heeft of gehoord heeft. Dat verhaal gaat uiteindelijk, als we anders over zwaartekracht gaan nadenken, toch iets anders neergezet worden. En voor mij gaan we beter begrijpen waar dat allemaal vandaan komt. Zelf vind ik het hele idee dat we moeten gaan zeggen dat 13,7 miljard jaar geleden alles is ontstaan in een soort enorme explosie, vind ik nogal moeilijk te bevatten. En eigenlijk ook denk ik dat uiteindelijk niet het uiteindelijke verklaring zou zijn. Ik denk dat er een ander antwoord gaat komen waarbij we toch meer gaan nadenken over waar komt dit vandaan uit die onderliggende beschrijving die meer met informatie eigenlijk ook wel begint. En heeft u al ideeën in de richting van een mogelijk andere verklaring of is dat nog veel te vroeg daarvoor? Daar denk ik over na inderdaad. Ik heb wel ideeën daarover. En die passen ook heel goed in allerlei ontwikkelingen die nu gaande zijn. Ik heb dat idee van die zwaartekrachtstheorie dus dan 7 jaar geleden voor het eerst eigenlijk naar buiten gebracht. Daar is in de loop der jaren nu heel veel alweer voor op uitgeborduurd, zeg maar. En ook meer mensen die daarmee bezig zijn. Mm-hmm. En ik zie dat als een ontwikkeling die bijna niet te stoppen is. Het enige is dat we nog niet helemaal de theorie af hebben. Maar op het moment dat die theorie er staat, dan moeten we inderdaad vragen kunnen beantwoorden over dat begin van het universum of wat dat ook moet zijn geweest. Waar dan alle verschijnselen die wij zien in het universum kunnen vandaan komen. Dus ik denk dat wij er iets gaan leren over hoe wij toch naar de wereld om ons heen moeten gaan kijken. Ik denk eigenlijk dat dat een van de taken van een wetenschapper is om mensen te kunnen duidelijk maken, hoe kunnen wij zoveel mogelijk toch antwoord geven op die vraag waar dat allemaal vandaan komt. En hoe worden want het is nu 7 geleden dat uw artikel is verschenen. Hoe worden de hypothese die u stelt getest? Is dat puur
worden ze door andere wetenschappers wereldwijd, zeg maar, worden de formules gecheckt of het wiskundig wel klopt? Of zijn er ook al empirische manieren om dit te bewijzen? Aan beide kanten wordt gewerkt natuurlijk. De formules moeten gecheckt worden. Er kan nog verder aan de theorie gewerkt worden. Maar ook de experimentele of de waarnemingen die gedaan worden, die moeten overeenstemmen met de theorie. En daar is al aardig wat werk aan gedaan. Ik zeg dat hetgene waar de meeste astronomen, veel astronomen al mee bezig zijn geweest, is direct de formules nemen die ik in mijn artikel had en die probeer te vergelijken met waarnemingen. En daar was al vrij snel een soort bevestiging. Het was een groep in Leiden met astronomen Margot Brouwer. Die had inderdaad gekeken naar hoe het zwaartekrachtsveld nog verder weg van een sterrenstelsel zich gedraagt. En dat bleek precies de formules te reproduceren die ik al voorspeld had. Dus mijn voorspellingen komen heel goed overeen met de waarnemingen. Alleen er zijn nog allerlei andere testen die je zou willen kunnen uitvoeren. Dat is niet altijd makkelijk, want voor een astronoom is het niet altijd heel... Ja, je kunt het niet in je laboratorium neerzetten. Je zit met een telescoop ernaar te kijken en ja, dat is vaak heel ver weg. En je moet toch een beetje allerlei fouten krijg je in je metingen. Dus er zijn niet heel precies de metingen nog. Dus het is wachten op de tijd dat men nog nauwkeuriger metingen kan doen om die vergelijkingen nog beter... Zijn er ook mogelijk technologische ontwikkelen eerst voor nodig voordat je überhaupt dat kan doen? Of is dat een... Nou, ik denk het wel, want ik denk dat de astronomie is echt wel een enorme ontwikkeling. Allerlei nieuwe apparaten die de lucht ingaan in satellieten die nog beter kunnen kijken verder weg. De computers die daarmee kunnen rekenen worden steeds krachtiger. Ja. Dus we verwachten eigenlijk gewoon elke keer dat... Het wordt steeds nauwkeuriger. Oké, nog twee vragen. Ik begrijp nog steeds niet heel goed, maar dat kan absoluut aan mij liggen. Dat informatie het kleinste bouwsteentje is. Als informatie dat is, hoe weet... wat is dan informatie? Wat is het verschil tussen wat informatie is of wat een proton of een neutron is, bij wijze van spreken? Ja. En hoe weet informatie hoe het zich moet gedragen? Nou, dat is wel een goede vraag natuurlijk. Ik bedoel, waarom doet de informatie wat we willen? Daar moet je uiteindelijk toch weer inderdaad een soort microscopisch model uitmaken van waaruit die regels volgen. Dus je wil eigenlijk, dus kijk, als we nadenken in onze tijd, leven wij in een informatietijd. Ik bedoel, we hebben dingen in onze iPhones waar alles met informatie gaat. Daar zit natuurlijk software achter die dat precies vertelt hoe die informatie heen en weer gaat. Mm-hmm. Dus je vertelt eigenlijk de vraag naar wat is de software waarin ons universum met die informatie omgaat. Maar wat wij zien zijn deeltjes, krachten en dat soort dingen. Maar dat is uiteindelijk tevoorschijn komt dat uit hoe die informatie met elkaar zich gedraagt. Nou, dat willen we natuurlijk uiteindelijk begrijpen. Maar de eerste stap is toch ook begrijpen van wat zijn nu de regels waaruit wij die krachten tevoorschijn krijgen. De verschijnselen verklaren. En de microscopische code die daarachter zit, dat is eigenlijk een volgende stap. Ja. Dus daar wordt langzamerhand ook wel naartoe gewerkt. Ik ben iemand die begonnen is in de snaartheorie, een hele tamelijk ingewikkelde theorie met veel wiskunde erin. Daar zitten wel wat aanwijzingen in van wat dan de regels zouden moeten zijn. Maar wij proberen eigenlijk nu door de taal meer naar die informatie te halen, daar wat beter begrip over te krijgen. En dan kun je ook inderdaad dingen als massa, energie, zelfs wat ruimte en tijd inhouden, dan gaan vertalen naar begrippen die we met informatie definiëren. Oké. Als blijkt dat dit juist ingeslagen weg is en de formules kloppen en de metingen blijken te kloppen, wat is dan voor u de meest spannende, interessante vraag die kan worden onderzocht of die misschien opnieuw kan worden onderzocht? Nou, ik heb al de theorie van de oerknal genoemd. Ik denk dat daar eigenlijk een heel ander verhaal bij gaat horen. Misschien is dat voor mij dat wel het belangrijkste. Is bijvoorbeeld een van de aanwijzingen voor die oerknal is dat er in het universum een soort straling aanwezig is die we zien van alle richtingen komen. En daarmee kunnen we ook allerlei dingen leren over de opbouw van de energie van het universum. Dus bijvoorbeeld donkere energie is er aanwezig. Ik noemde al donkere materie. Dus we gaan uiteindelijk veel beter begrijpen waar het hele universum uit opgebouwd is. En is dat,
Sorry dat ik onderbreek. Ja. Is dan het spannendste dat we begrijpen hoe het is opgebouwd of dat we weten waar we vandaan komen? Waar we vandaan komen is voor mij eigenlijk wel het meest, vind ik een van de meer van fundamentele vragen die we kunnen stellen. Ik laat dat ook wel eens zien als men aan mij gevraagd van waarom doe je nou het onderzoek wat je doet? Dan is er zo'n cartoon van Sidney Harris. Dan zie je een oermens en je ziet een astronoom nu. En de astronoom zit te kijken naar de sterren en die oermens in het verleden, die kijken, stellen dezelfde vraag. Waar komt dat allemaal vandaan? En dat zo zie ik het eigenlijk ook wel, dat we als mens altijd een beetje nieuwsgierig zijn waar het vandaan komt. En dat is een beetje de ultieme vraag die ons ook motiveert. Ja, mooi. Het is voor mij een klein beetje helder geworden. Ik hoop voor jullie ook. Is er iemand die nog een vraag zou willen stellen aan Erik? Ja. Als ik het goed begrepen heb, is in Einsteins theorie tijd en ruimte zijn onlosmakelijk aan elkaar verbonden. Het zijn grootheden die niet los van elkaar. En dat is dus anders volgens uw theorie. Die zijn wel los van elkaar te zien. Nee. Dat wil ik nog even aangeven dat. Wanneer je een nieuwe theorie van de zwaartekracht maakt, betekent niet dat de oude fout is. Nee, en dus het punt is namelijk wat je wilt aantonen is dat de theorie van Einstein daaruit volgt en nog meer. En ik zie het eigenlijk meer als dat je de oude theorie omvat. Dus Newtons theorie was ook niet fout op het moment dat Einstein zijn theorie opschreef. Er zijn namelijk situaties wanneer je waar de lichtsnelheid bijvoorbeeld niet meer geldt, of in ieder geval als je een hele lage snelheden kijkt, dan komt Newtons theorie gewoon uit die van Einstein rollen. En datzelfde zal dus gebeuren met deze nieuwe theorie. De theorie van Einstein rolt eruit met alle eigenschappen die erin zijn, dat namelijk ruimte en tijd gewoon samenpassen. En we gaan dat uiteindelijk nog, moeten dat zeg ik al ontwikkelen. We zijn nog niet helemaal op dat punt aangeland, maar uiteindelijk heb ik weinig twijfel dus ook dat diezelfde principes waarmee Einstein zijn theorie heeft gebouwd ook hierin aanwezig zullen zijn. Hier. Ik heb een vraag. Je hebt een paar keer het woord oerknal gebruikt. Hè? Ja. Toen dat woord voor het eerste keer is ontstaan, en het was niet benoemd oerknal, maar het was benoemd samenvloeien. Of samensmelten. Zou dan de theorie of de gedachte niet heel anders verlopen zijn? Want het oerknal, dat is expansief. Terwijl het eigenlijk samenkomen is. De naam werd voor het eerst naar buiten gebracht door, in ieder geval geopperd door Fred Hoyle. Dat is een astronoom die het hele idee belachelijk vond, namelijk dat het zo zou zijn. Het was een soort naam van, ja, hoe kun je dat nou serieus nemen? Maar vervolgens heeft iedereen dat dan blijven gebruiken. Dat was het de Big Bang. Maar ik ben mee eens dat als ik nadenk van waar komt het nou echt vandaan, dan is het meer dat wat er allemaal al was op een bepaalde manier samenging tot iets wat we nu dan zien. Dus dat is ook een beetje gerelateerd aan het idee van emergentie. Je gaat eigenlijk zeggen, nou, er was al iets aanwezig, wat uiteindelijk vormde dat wat wij nu zijn, op een manier die niet zo explosief hoeft te zijn, maar meer een soort geleidelijk proces. En ik denk dat heel goed kan overeenkomen met wat we nu nog zien, en wat we ook nu als verklaringen hebben, maar gewoon op een andere manier toch tegen aangekeken. Dus ik hoop uiteindelijk dat het idee van die oerknal een beetje uit ons hoofd gaat verdwijnen, maar dat het meer iets wordt van het vormen van wat wij nu zien. Ja. Nog twee vragen. Zijn de andere wetenschappers nu boos? Je hebt bepaalde mensen. Natuurlijk zijn er altijd emoties die een rol spelen. En het is ook niet gebeurd nog dat ik iedereen overtuigd heb. Dat is een kwestie van tijd. Dat de wetenschap die gaat langzaam. Nee, die gaat. Dat is een proces waarbij je inderdaad je argumenten moet gebruiken, in discussie moet gaan. En zeker omdat er heel veel wetenschappers zijn die een hele carrière geïnvesteerd hebben in dat idee van donkere materie, die zullen niet gemakkelijk dat opgeven. En die zullen ook heel snel zoeken naar redenen waarom ze dan mijn idee kunnen opzij schuiven. Maar hier moet ik gewoon de wetenschap de tijd laten om dan uiteindelijk daaraan te wennen. Maar ook, ik zei al, de theorie moet verder ontwikkeld worden en moeten meer met de waarneming gaan doen. Maar dan op een gegeven moment zal, ja, ik weet niet wanneer, dat zal misschien over 10, misschien 15 jaar zijn. Dan komt er op een gegeven moment wel wat meer duidelijkheid. Ik hoop dat het niet al te lang duurt, want ik hoop het altijd nog wel mee te maken op het moment dat dat wel eens bevestigd gaat worden. Ja. Laatste vraag. Maar inderdaad is dus het zoeken naar die Bill Higgs deeltjes in het CERN gewoon een dwaalspoor.
Dat Higgs-deeltje is natuurlijk gevonden. Dat is een deeltje wat een rol speelt in het standaardmodel. Het is niet het donkere materiedeeltje. Maar dat men zoekt naar extra deeltjes, dat met name heeft dat met supersymmetrie te maken. Dat is iets wat ik inderdaad bijna 100% zeker weet dat het een dwaalspoor is. Betekent wat mij betreft niet dat ze er niet naar moeten zoeken. Want soms is namelijk het niet vinden van iets net zo belangrijk als het wel vinden van iets. Als je namelijk niet zeker weet of het er toch nog was. Op een gegeven moment als je dat hebt uitgesloten, dan ga je inderdaad meer openstaan voor de alternatieve ideeën. Dus ik hoop dat men nog heel hard zoekt en nog steeds niks vindt. En dan op een gegeven moment denkt van, gut, misschien is dat idee van Erik Verlinde niet zo slecht dan. Dus zeggen, is nog steeds een nuttig... Oh, nou, laat ik dan zo zeggen. Het is niet zo dat ieder deeltje wat gevonden wordt, ook meteen een donker materiedeeltje is. Dat zou namelijk een heel speciaal deeltje moeten zijn. Ik ben bijna zeker dat er wel weer nieuwe deeltjes gevonden kunnen worden. Maar dat zouden bijvoorbeeld deeltjes kunnen zijn die weer heel snel vervallen in andere deeltjes. Een donker materiedeeltje moet namelijk een hele speciale eigenschap hebben. Het moet namelijk niet vervallen in iets anders. En dus iets wat ze kunnen produceren wat uiteindelijk toch weer vervalt. Bijvoorbeeld dat Higgs-deeltje dat verviel weer in andere dingen. Daarom is ook geen donkere materiedeeltje. Maar het is wel een nieuw deeltje dat we dan ontdekt hebben. Dus ik denk dat er nog heel veel nieuwe dingen te ontdekken zijn op CERN. Maar niet per se het donkere materiedeeltje. Oké, echt de allerlaatste vraag. Ik ring twee, maar ik doe één. Hoe ziet u multiversum? Want u kijkt naar één Big Bang en daar bent u niet voor, zeg maar. Ziet u dus multiversum of gaat het echt om één heelal? Nou, het multiversum gaat ook over universa waar wij bijvoorbeeld niks mee kunnen doen omdat het ergens anders leeft, zeg maar. Dat buiten ons, wat heet dan het horizon. Ik geloof daar heb ik weinig mee. Eigenlijk, ik denk dat wij over ons universum ons druk moeten maken. Dus het multiversum is voor mij een idee wat ook iets te ver gaat en een beetje richting science fiction gaat, wat mij betreft. Erik, mag ik je heel erg bedanken voor je toelichting en heel veel succes met de komende onderzoeken. Dankjewel. Dank.